Ik denk dat we eigenlijk in een democratische crisis vooral ook zitten. Een crisis van de democratie. Ik denk dat politici, zowel in België als in Nederland en bij uitbreiding in de rest van Europa en het Westen, dat zij zich, dus de nationale politici, daar spreek ik nu over, de beleidsmakers, dat zij zich verbonden hebben door de jaren en decennia heen aan allerlei hogere regelgeving, hogere instituten. Ik denk natuurlijk aan de Europese Unie, ik denk ook aan het World Economic Forum, ik denk aan de Verenigde Naties, noem dat allemaal maar op. En zij zijn daarin genesteld, gepokt en gemazeld. Hun carrière hangt daarvan af. En zij stippelen dus een beleid uit, of zij zijn al decennia bezig met een beleid uit te stippelen, dat op de leest is geschoeid van die instituten. Die stikstofhysterie, om maar één ding te noemen. Ja, wat zeggen de nationale politici bij ons en ook de Vlaamse politici? Ja, wij moeten dat van de EU. Dat is eigenlijk hun enige verhaal. Wij moeten dat van de EU en als we dat niet doen, dan worden we gestraft door de EU en dat moeten we niet willen met z'n allen. Dat is daar een perfect voorbeeld van hoe zij zelf, en ze beseffen dat ook, ik zie dat soms in hun ogen dat ze dat beseffen, hoe ze zelf weten, wij doen hier iets dat totaal krankzinnig is. Krankzinnig, wetenschappelijk krankzinnig, technologisch krankzinnig, voor onze welvaart krankzinnig, voor onze boeren in dit geval, stikstofhysterie, krankzinnig. Maar we moeten het van de EU en dus zullen we het maar doen voor onze eigen carrière dan. Maar die angst om weggestemd te worden, ja, die is er natuurlijk nauwelijks, omdat zij weten, wij noemen dat de traditionele partijen, bij jullie zijn dat de kartelpartijen, omdat zij natuurlijk beseffen dat zij telkens opnieuw, al is het zoals bij ons op dit moment met 7 partijen maar liefst, samen een regering zullen vormen en andere partijen, zoals de mijne, het Vlaams Belang of bij jullie de PVV, er buiten zullen houden.